zegen, broeders en zusters. Welkom bij deze uitzending van Nehemia Paramaribo. Wij willen u deze dag bemoedigen met enkele liederen en een korte boodschap gebracht door broeder Erny Roosblad. God zegen en wees gezegend. Wij willen dat Jezus wordt verhoogd, zodat hij gezien wordt in ons land. En iedereen kennen zal dat hij de weg en de waarheid is. Wij willen dat Jezus wordt verhoogd, zodat hij gezien wordt in ons land. En iedereen kennen zal dat hij de weg en de waarheid is. Dit willen wij en bidden wij, dat Jezus verhoogd wordt in ons land. Dit willen wij, geloven wij, dat Jezus verhoogd wordt in ons land. Stap voor land veroverd, langzaam maar zeker gaan wij door. Elke muur wordt afgebroken, door gebed, maar het is een neer en neer en neer en neer.
Halleluja. Halleluja. Ik wil vandaag ieder welkom heten in de wonderbare naam van onze Heer Jezus Christus. Vandaag wil ik met u het hart van God delen. Voordat wij dat doen, wil ik dit als mededeling doorgeven. De komende tijden hebben we op ons hart gehad om met heel korte video's het volk van God te bemoedigen, te versterken, tools te geven, gereedschappen. Dat geloof ik persoonlijk. Dat u door zulke boodschappen gereedschap gaat krijgen van God. En dat u ook Gods hart gaat ervaren. Geliefde broeders en zusters, vandaag wil ik met u delen 1 Koningen 17 vers 7 tot en met 24. En ik zal het voorlezen. Doch, na verloop van tijd, droogde de beek uit, omdat er geen regen in het land gevallen was. Toen kwam het woord des Heeren tot hem. Maak u gereed. En dit is een profetische boodschap tegelijkertijd. De Heer zegt vandaag, maak u gereed. Het woord gaat verder. Ga naar Serafat, dat aan Sidon behoort, en houd daar verblijf. Houd daar verblijf. Dus a woord etaki, gona een pressie en tandrape. Geliefde, in deze tijd, we kunnen op de zondags niet naar de kerk gaan. We houden verblijf in ons huis. Maar dat wil niet zeggen dat alles voorbij is. Juist in deze tijd wil God wat gaan doen. Juist in deze tijd wil God zijn grootheid tonen. Alles is bijna op zijn kop. Maar voor God niet. God heeft het laatste woord. Ik ga verder. Zie, ik heb daar een weduwe geboden u te verzorgen. Daarop maakte hij zich gereed. En het woordje gereed komt weer naar voren. Gereed. En ging naar Serafat. Toen hij bij de stadspoort kwam, zie, daar was een weduwe hout te sprokkelen. Hij riep haar toe en zeide, haal mij toch in een kruik een weinig water, opdat ik drinken. Toen zij het ging halen, riep hij haar na en zeide, breng mij ook een beetje brood mee. Daarop zeide zij, zo waar de Heer uw God leeft, zo waar de Heer uw God leeft, heb ik geen broodkoek, maar enkel handvol meel in de pot en weinig olie in de kruik. En zie, ik ben bezig een paar stukken hout te sprokkelen. Dan wil ik het thuis
voor mij en mijn zoon gaan bereiden. En als wij gegeten hebben, moeten wij maar sterven. Doch, Elia zeide tot haar, vrees niet. Vrees niet. Ik zeg het nog een keer. Vrees niet. Waarom zeg ik het zoveel keer, broeders en zusters, geliefden? In de tijd waar we leven, gaan zoveel mensen rond met angst. Zoals deze vrouw zei. En ze zei, met andere woorden, we gaan omkomen als ik het beetje wat ik heb aan je geef, aan u geef. Maar deze dienstknecht des Heren zeide tot haar in vers 13, vrees niet. Ga het thuis bereiden, zoals gij gezegd hebt. Doch, bereid mij daar van eerst een kleine koek en breng mij die hier. Voor u en uw zoon kunt gij later bereiden. Want zo zegt de Heer, de God van Israël, het meel dat in de pot niet opraken zal en de olie in de kruik zal niet ontbreken tot op de dag waarop de Heer regen op de aardbodem zal geven. Daarop ging zij heen en deed zoals Elia gezegd had. Geliefde, de Heer legde dit op mijn hart. Er zijn zoveel situaties gaande. Zoveel omstandigheden. We kunnen bijna zeggen, we kunnen omkomen door een van deze omstandigheden. Maar we gaan niet omkomen. We gaan niet omkomen, geliefden. Dat zeg ik u met een zekerheid. Dat wij niet gaan omkomen. U gaat niet omkomen. Dat zeg ik u met zekerheid. Waarom? Omdat God bezig is in deze tijd. Geliefden, we kunnen niet naar de kerk gaan. Maar we kunnen God zijn wil wel voortzetten. Amen. Wij kunnen God zijn wil wel voortzetten. En God legde dit op mijn hart. Om dit aan u door te geven. Geliefden. God wil dat wij in deze periode ons klaarmaken om te ondernemen. En ik denk misschien van ondernemen. Kijk naar de situatie, broeder. Maar ik breng terug naar het woord dat ik met u gedeeld heb. In de ogen van deze vrouw, in haar omstandigheid, was het ook onmogelijk om eerst een broodkoek te bakken voor deze profeet. Ze zei met haar eigen woorden, ik ga omkomen. Maar God had een andere plan. God wilde zijn grootheid laten zien. Maar door zijn grootheid te laten zien, heeft hij jouw gehoorzaamheid nodig en je geloof. Geliefden, in deze tijd wordt ons geloof, ons vertrouwen op de proef gesteld.
God wil in deze tijd, in deze omstandigheden, waar mensen met angst rondlopen, zijn grootheid tonen. En zo groot is hij ook. Dat hij in deze tijd aan zijn volk, zijn geliefden zegt, maak je gereed. Volk van God, maak je gereed. God wil grote dingen doen in deze tijd. Maak je gereed. Ik geloof persoonlijk dat zoals deze vrouw gehoorzaam had aan het woord van deze profeet, die namens God gesproken had, we God zijn grootheid gaan zien. We God zijn heerlijkheid gaan zien. U kent het verhaal, geliefden, het is een bekend verhaal. En waar heeft God zijn grootheid laten zien? Het beetje meel dat zij had en olie hield niet op. Daar heeft God zijn grootheid laten zien. Het hield niet op. Het hield niet op. De Bijbel zegt, en ik ga dat ook met u delen, het meel in de pot raakte niet op. Geliefde, God zijn voorziening is oneindig. Ik herhaal het nog een keer. God zijn voorziening is oneindig. Het raakt niet op. Maar God wil dat wij op een plaats komen van gehoorzaamheid. God wil dat wij op een plaats komen om door geloof deze voorziening, deze hemelse voorziening, die niet kan opraken, tot ons trekken. Geliefde, God wil zijn grootheid laten zien in deze periode. En ik zeg het nogmaals, volk van God, de Heer wil dat wij gaan ondernemen. De Heer wil dat wij gaan ondernemen. En voor andere mensen geloof ik dat zij God moeten gaan zoeken in deze periode. Zoek God. Zoek God. Als je nog niet weet wat je voor de Heer in deze periode moet gaan doen, zoek God. Hij gaat zich laten vinden, omdat het in zijn plan is. Omdat het zijn wil is voor deze periode, geliefde. Zoek God. En hij gaat zich laten vinden, geliefde. Hij gaat zich laten vinden. Verder kreeg ik ook nog op mijn hart om te bidden voor de leiders in het land Suriname. Als leider is het niet makkelijk om een gemeente te leiden. God legde op mijn hart dat er zoveel op je afgevuurd wordt als leider. Je staat er niet bij stil wat leiders allemaal te verduren hebben. Maar leiders, ik wil u met een woord van God zeggen. God heeft u lief. God heeft u lief. Er zijn zoveel boodschappen die de media rondgaan. Boodschappen die ingesproken worden. En die leiders bemoedigen. Die leiders aanspreken. Maar ik heb wel weinig gehoord
van leiders. God heeft u lief. En ik wil u zeggen, leiders. En ik vraag van u, kijker, luisteraar, deel dit boodschap. Deel het. Iemand anders heeft het nodig. U heeft het nodig. Maar iemand anders heeft dat ook nodig. Iemand anders moet dat ook horen. Deel het met een leider. Leider. Ik wil u zeggen, met het woord van God. God houdt van u. En als u kijkt, vraag ik van u, in alle nederigheid, dat u zich openstelt. Omdat ik geloof dat elk boodschap dat God geeft, een salving met zich meebrengt. En ik bid, onder deze salving, dat u aangeraakt wordt. Ik bid dat u aangeraakt wordt met de liefde des Heren. Ik bid dat uw hart gevuld wordt met het liefde des Heren. En ik bid onder deze salving, dat elke donkere wolk die u nog achtervolgt, ophoudt te bestaan. In de naam van Jezus. Het houdt op te bestaan. In Jezus' naam. En voor elk persoon waarvoor deze boodschap je aanspreekt. Ik bid onder deze salving dat God je bezoekt. Ik bid onder deze salving dat God je aanraakt op dit moment. Je bekrachtigt. Je activeert om zijn wil te doen. En zijn wil te ontvangen. Terwijl u kijkt. Zijn kracht te ontvangen terwijl u kijkt. Zijn salving te ontvangen terwijl u kijkt. Geliefde, neem deze boodschap niet voor granted. Maar deel het. En bid erom. Geliefde. En God gaat zijn heerlijkheid over uw leven laten komen. Dat kan ik met zekerheid zeggen. Omdat ik geloof, geliefde, dat het een woord des Heeren is. Ik wil u danken voor uw gehoorzaamheid. Ik wil u danken alvast, omdat ik het geloof dat u het gaat delen. En ik geloof ook persoonlijk dat deze bemoediging vele harten gaat aanraken. En dat mensen in actie gaan komen. Omdat geloof actie vereist. Ik wil je zegenen. Ik wil je zegenen. Daar waar je bent, ik wil je zegenen. En ik wil ook bidden voor de mensen in de huiskamer. Misschien heb je een griep. Misschien heb je een koorts. Misschien heb je een ziekte. Het maakt niet uit. God kan jou genezen. En ik strek mijn hand uit. En ik vraag van u om uw hand ook uit te strekken. Ontvang in geloof genezing. Ontvang in geloof de genezing van God. Ik bid de genezing van God over je leven. Ik bid dat God je op dit moment aanraakt. Vader, ik bid op dit moment, Heer, dat u volk bezoekt, Heer. In uw binnenkamer, in uw huiskamer, elke kijker, luisteraar, raak ze aan, Heer. In de naam van Jezus. In Jezus' naam. Amen. Wees gezegend.